Toen heb je dit. Dan zetten we een andere eraan. Dan heb je dit. Oké, en wat we nu dan doen is, pak je dit onderdeeltje en dan zet je aan een van die kanten. Je hebt tenminste twee van die dingetjes nodig. En kijk, zoals je ziet, gevolg succes. Dan doe je de benen erop. Wacht even hoor jongens, ik ben even terug bezig. Dan heb je dit. Oké, we nu de en nu zetten we de buik erop. Je moet ook andere onderdelen van andere robots gebruiken. Dus, dan zetten we zo erop. Kijk, dan heb je nu dit. Nu heb je dit. En dan zet je kapjes erop. Dat maakt niet uit wat voor lengte, als het er maar op past. Kijk, ik heb een kleine en grote. Die doe je dan onderaan. Ik zal het wel laten zien als ik klaar ben. Kijk, dan heb je hier nu kapjes. En dan maak je de armen. Dat zijn twee van deze dingetjes. Dus, ik laat het goed zien. Dezelfde van die twee dingetjes. Die doe ik hier aan. En hier. Dan heb je nu twee kleine armpjes. Wel grappig. Je doet ook trouwens de kap erop op dat hoofd. Zo mooi, hè? Kijk, je hebt nu dit. Dan doe je twee vuistjes erop, handjes, weet ik veel, als er maar handjes zijn. Maakt niet uit wat voor kleur het is. Ik heb toevallig rood en geel. Ik heb ook andere onderdelen van een andere robot gebruikt, dus die moet je ook wel gebruiken. Kijk, dan hebben we nog maar één ding nodig. Deze twee dingetjes. Ik doe ze er even op. Kijk jongens, en zo maak je de robot die ik heb gemaakt.